Freek Walters, 19 jaar. Herman van Gelder, 33 jaar. 22 januari 1944. Op die dag waren in Dokkum 20 vezenen fusilleren door de Duitsers. Leerlingen van het Dokkinga College lezen Elsie Kronsen op het plak dat het badden. Het Dokkinga College had het monument om de Woudweg adopteren. En in de lessen is er Elsie aandacht voor. Leerlingen mochten die lessen verwerken in muziek, gedichten of tekeningen. Dus hier ook een regenboog en dat is echt meer een vredeteken en just bij de oorlog vliegtuigen die oerginnen en die lieten een soort van bom achter en de gebouwen stonden in vuur, zeg maar. Het is wel een vreselijke tijd, dus ik denk wel dat het aandacht om had besteed worden, zeg maar. Ze hebben voor onze vrijheid gestreden en zijn gestorven. Maar vergeet niet dat wij altijd van hen zouden houden. Dat is best wel lang geleden al. Maar kun je er nog iets bij voorstellen? Nou ja, ik ben zelf wel een beelddenker, dus ik zie vaak wel gewoon dingen heel snel voor me. Dus op zich wel een beetje. Ja, ik vind het vreselijk. Ik heb een opa die het heeft meegemaakt. Het is eigenlijk bijna niet voor te stellen dat het zo dichtbij ook gebeurd is. David Adler, 59 jaar. Ernst Meinsma, 55 jaar. Op dit moment is er oorlog in Oekraïne. Dichter bij huis dan mensen gewend zijn. Plaatst dat zo'n herdenking ook weer in een ander perspectief? Ja, want daardoor word je eventjes, althans sommigen, met de neus op de feiten gedrukt. Dat de oorlog daar, dat is een oorlog die wordt uitgevochten eigenlijk om ons te beschermen. Afdeling brengt groet. Hij had het gevoel dat zij in de gaten hebben wat voor impact dit vroeger gewoon had. Net direct inderdaad. Er moet wel wat ondien worden, want oors en geleerde dat wel voort. En dan ben je daar maar aan de gang. En wie bijvoorbeeld een jonkje dat je nou ook is, die kwam erachter dat zijn oerpaken, dat die bij die man die het fusilleerd binnen. Dus dan begint het wat te lippen. Cheers to the ones that we got. Cheers to the wish we give, but you know